Weten wie en met hoeveel de klanten en bezoekers van uw stad, winkel, restaurant of evenement zijn, is tijdrovend en altijd een beetje giswerk. Analytische rapporten zijn dus zeer nuttig voor iedereen die locatiegebonden informatie kan gebruiken om zijn beleid of dienstverlening beter af te stemmen. My Analytics is een eenvoudige, snelle en vooral slimme manier om gerichte, nuttige informatie op te vragen. Neem nu Nathan. Hij verzorgt de marketing voor een gezonde fastfoodketen die onlangs een nieuw restaurant opende in de buurt van een bedrijventerrein. Nathan wil graag weten waar de mensen wonen die op het terrein werken, zodat hij gericht campagne kan voeren voor het restaurant. Nathan surft naar proximusanalytics.com en registreert zich. Eenmaal ingelogd kiest hij voor het Visitor Report. Hij selecteert het industrieterrein en duidt een periode van 6 dagen aan. Hij wil weten welke lokale en regionale bezoekers meer dan 3 keer gezien zijn en er dus waarschijnlijk werken. Nathan betaalt en dan begint de analyse. Binnen 48 uur is zijn rapport klaar. En kijk, 53% van de voorbijgangers woont in de omliggende gemeente. My Analytics rapporten geven niet alleen informatie, maar ook context en dus inzichten in uw klanten of bezoekers. U kunt daardoor beter inspelen op hun noden, terwijl hun privacy toch gewaarborgd blijft. Het is immers niet mogelijk individuele mensen te identificeren, want informatie is altijd anoniem en geaggregeerd en wordt pas gerapporteerd als ze van 30 personen of meer afkomstig zijn. Het portaal blijft bovendien evolueren. Proximus My Analytics voorziet combinaties tussen verschillende gegevensbronnen, rapporteringsmogelijkheden in real-time en een verbetering van hun meetniveau. Nathan en zijn collega besluiten lunchdeals per post te verdelen bij de top 5 van de omliggende gemeente. Intussen zijn 2500 van de 50.000 bonnen gebruikt. Een waar succes!